IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Hallo en welkom bij het dagverslag van de IFKS Scootjesielen. Vandaag staat er gelukkig een winstje. Dus we beginnen bij Sielen. We starten bij de C-klasse en binnen belangen in Sleert. De wedstrijdcommissie heeft ervoor zorgen dat er een op een delbaan inleidt. Het startschot en we zijn fut. Er klinkt al direct een individuele terugroep en deze is voor de Breibek en de Taijefte. Je showen en ik de terugroepnummers van de Breibek en de Taijefte op het startskip. En dan ben we echt vertrokken. De Lietse Lies het toch echt wel weer een van de mooiste starten te pakken hier op de Slettermermaar. Dan komen we bij de eerste tonnen. Arne Heerschop rond als eerste tonne en daarachter zit direct de Lietse Lies op een hele mooie tweede plak. De Taijefte rond als laatste tonne. En dan zullen we dat de Engelsman en de Lietse Lies op kop binnen en beide hun eigen koers kiezen voor de win op naar de gate. Bij de Engelsman zijn we erom begonnen om de fakkeloet uit te heljen. Mooi rustig en beheerst zat het jet maar deze mooie rustige win. Bij de gate winnen de Engelsman en de Lietse Lies als eerste rond de tonnen. En de rest van de scootjes verdelen zich redelijk gelijk over beide boeien. Op de track and trace zien we dat de Lietse Lies kiest voor een slag terug op midden, terwijl de Engelsman naar de linkerkant is gegaan. Dan kruist de Lietse Lies voor de Engelsman langs en neemt het voor even de koppositie over. Op het derde positie leidt de Vrije Vogel en de Dokkemers met de Ebenhaezer neemt het vierde plak in. Gevolgd door de Iertswel. De Breibek vecht zich waarom naar een valse start en leidt hier alweer op een 11e plak. Dan jaren we alweer de finish schoten en dat betekent dat de finish er gewoon komt. De Lietse Lies en de Engelsman liggen nog altijd met z'n tweeën op kop. De Engelsman heeft een redelijke voorsprong op de Lietse Lies en dan gaan zij als eerste door de finish en pakken alweer hun derde dajoverwinning. Weer een knappe prestatie van Arne Heerschop en zijn bemanning. En dan komen we zelfs bij de dijuitslag van Joert. Zoals al jaren melden, Arne Heerschop met de Engelsman op een eerste plak. Het tweede plakje is voor de Lietse Lies met Jochem Tadema en de Vrije Vogel van Eus Nieuwenhuis op een derde plak. Voor de rest gaan je favorieten weer waarom vinden op het plak. We zijn binnen nog even een speciale vermelding voor de Breibek. Jeroen Sietsma naar een te betierde start, knap opklommen naar een ziende plak. En dan gaan we nog naar het klassement ontnoot daar in de C-klasse. Dan zullen we Arne Heerschop met maar liefst 3 eerste plakjes op een eerste plak met 2,7 punten. Jochem Tadema, Lietse Lies, 7 punten met een tweede, een derde en een tweede plak. En Willem Kraber bij de Ebenhaezer, Jochem punten met een derde, tweede en een vierde plak. Zo onderscheidt zich toch wel een kopgroepje in dit klassement en wordt het nog een spannende strijd voor de rest van deze weekend. Als we even naar de wedstrijd van der Moor zeggen, dus de best sexde worden, als ik het goed heb. Klopt, voor de tweede keer zegde. Voor de tweede keer sexde, dat is ook een hele prestatie. Ja, zeker, lekker constant. Ja. Tevreden mee? Jawel, we zijn hartstikke tevreden. Het is ons eerste hier. En nou ja, ons doel wie eigenlijk, ik wil om in die top 6 te bedaren eigenlijk. En tot nu toe gaat het best wel goed. En om lekker constant te zien en vooral vrij zielen. Ja. Met die rare situaties komen. En dan gaan we naar de B-klasse. Op dit moment stiert de Utentuus op het eerste plak in het klassement. Maar vlak daarachter op een tweede positie de Jonge Jan en op het derde plak de Treiendorpen. En dan het startschot. En gelijk de vlaggen erin voor een valse start. Er is 2 keer een algeheel valse start. Dat is wel erg vervelend voor alle scootjes. Want zakkest ik gauw weer die concentratie verliezen. De kop er dus bij. Alle skippen zijn weer opnieuw gepositioneerd en dan klinkt het derde startschot. Alle scootjes zijn nu weer goed vertrokken.
We zorgen dat de Utentuus bovenin is starten, terwijl de vreunskip helemaal onder op de line zit. De 3 gebroeders en de Vrije Frisena kiezen voor de rechterkant van het veld en de recht gaat linksom naar de eerste bovenwiense tonnen. Dan komen we uit bij de eerste tonnen. De Utentuus gaat als eerste rond. Het tweede plak leidt de skekel en de Eelkje 2 volgt het mooi op een derde plak. De rest van de skippen liggen redelijk dicht bij elkaar en varen achter de eerste treien om. Dan neemt de Utentuus van skipper Luc Elzinga een flinke voorsprong op de rest van het veld. Ze komen als eerste om bij de gate. De skekel rond als tweede de volgende tonnen en probeert dichter bij de Utentuus te komen. Legewouden sluit op het laatste plak aan en rond als laatste de bovenwiense tonnen. Utentuus pakt de linkerkant van het voorderwiense rak en kan door middel van het ouwkruisen het rak verder uitrunnen op zijn concurrentie. En de skekel houdt de tweede positie goed vast en vaart stabiel achter de Utentuus aan. Utentuus heeft ontzettend goed onder controle en ze zijn al op weg naar de finish. Maar een mooie voorsprong gaat Luc Elzinga als eerste door de finish en dat is alweer de tweede overwinning voor de Utentuus. En dan gaan we naar de dijuitslag van de B-klasse Joert. Opensletten we maar. Op een eerste plak Luc Elzinga met Utentuus. Jelle Los met de skekel op een tweede plak. En de derde plak is voor de jonge Jan met Bart Westerhof. Bas Krom, even het vermelden worden op een vierde plak. Na een lastige start en een strafronde hebben de jongens toch heel knap ophellen. En we zullen onderaan op elkaar een DSQ voor Daan van der Meer van de Westerwind. En dan hoe we naar het klassement van de B-klasse. Op een eerste plak Luc Elzinga met de Utentuus, 3,8 punten. Bart Westerhof, de jonge Jan met 7,9 punten op een tweede plak. En Enne de Vries met de Trijendwarpen op een derde plak. Nou, je hoort een iets minder resultaat dan wel in de top 3. En we zien op het zwaande plak Jelle Los met de schakel. Naar een tweede plak van Joert ben hij mooi opgeklommen naar een zwaande plak in het klassement ontnota. En dan terug naar de A-klein klasse. De Zwanneblom stiet nog op in het klassement, maar vlak daarachter het Abbegeerste scootje die Jeester won in Staveren. Voor deze klasse is er weer gekozen voor een Olympische baan. En we zijn van start. Direct volgt het signaal voor een individuele valse start. Onder vlaggen te zien binnen de broekophouder, het Abbegeerste schuutje en de doeken van Martena. Helaas met de zij op nijstart. De rest is wel vertrokken en we zien dat het Goutemer schuutje heel goed fit is aan de onderkant van de line. Dan is er een aanvaring tussen de broekophouder en de opstekker. De umpire is er direct bij om te zien wat er aan de hand is. De broekophouder wordt uit de wedstrijd hellen. Op wij naar de eerste tonnen zullen we dat de Lutgerdiener Smeltekop, de Vriendschap en het Goutemer schuutje voorop liggen en de Nijedij gaat als eerst oestag. Bij de bovenwiense tonnen is het Goutemer schuutje als eerst rond de ton. Daarna de Lutgerdiener Smeltekop en de Nijedij. De nummers 1 en 2 van het klassement zitten daarachter pas. De wien is door de dij heen wat oude naam en de A-kleinklasse met zielen maar wat minder wien doet, helaas. Rietse Famke en de Zwanneblom zetten hun eigen strijd achter de nummer 3 aan. Dan zullen we hier 2 vlaggen. Dat betekent dat de wedstrijdorganisatie besloten heeft om de bovenwindse boei te verplaatsen totdat de wien wat draait is. Dan vaart de Zwanneblom onder de Lutgerdiener Smeltekop. Dit is voor Jelle Talsma een slechte positie om het cruiserak in te gaan. Hij kan nog net vrij zielen. De Goutemers vaart nog steeds mooi op kop. De Nijedij vaart achter de Goutemer aan op het tweede plak. En Lutgerdiener Smeltekop zit nog steeds op het derde plak. Dan wint de Goutemer schuutje de wedstrijd hier op Sleert. Een prachtige overwinning voor het schip van Diana Visser. De Nijedij had het ik goedien en komt op een mooie tweede plak binnen. En dan is het nog heel erg spannend tussen het Lietse Famke en de Lutgerdiener Smeltekop. Want het schip van Bernd de Kneut gaat oestag en moet nog een keer extra draaien.
En verliest daarmee snelheid, werd door het Lietse Famke op het laatste moment alsnog als trede door de streep neerkent. En dan gaan we naar de duitslag van de Lietse A-klasse van Joert. Zoals zijn het gouden muscoetje met Diana Visser op nummer 1. Volgen terug Harm van der Weijden met de Nijedij. En Herke Bosma krek op de finish met het Lietse Famke voor de Lutgediende Smeltenkop. Opvallend is nog wel om te vermelden dat de nummers 1 en 2 in het klassement Joert op een 10e en een 11e plak eindigen. En we zorgen dat dit invloed heeft op het algemeen klassement dat nota. Want we hebben naar nummer 1, Harm van der Weijden met Nijedij, met een keurig tweede plakje Joert, no onder leiding. Jelle Talsma met een 10e plakje Joert, zakken naar plak 2 in het klassement. Herke Bosma met 13 punten op plak 3 en Henk Frankena met 4,9 op plak 4. Het stiert dus heel dicht bij elkaar. En dan de Grutte A-klasse. In het algemeen klassement stiert de Sterke Jerke nog op plak 1. Daarachter komen Eeltje Baas, het Dwarp Jestemar en Vrouwen Jantje. Zo'n ze Joert hun plak vast horen kennen. Het schot en de wedstrijd begint. De wedstrijd op sleet is begonnen. Dan krijgt de Grutte Pier direct een straf en met een extra rondje draaien. Het Dwarp Jestemar kiest ervoor om een start te meidje aan de onderkant van de startlijnen. Dan gaat het Dwarp Jestemar op kop. Doordat ze de rond te herkozen bij de start en slaan ze direct een grut gat richting de eerste tonnen. Op het track and trace is het mooi dat het merendeel op stuurboordslag de mar ingeeft om dan op bakboordwebber om te komen bij de bovenboei. Bakboord heeft voorrang op stuurboord, dus jij hebt meer rug. Dan komen we bij de eerste tonnen. Dwarp Jestemar rond deze als eerst. Daarachter zit de Striedber en de Sterke Jerke. De Makkemers met Eeltje Baas ronden achter in de middenmoot de tonnen. Prachtige beelden van nou het schip. Er stiet nou net een heel soort wien hier op sleet, dus het is vooralsnog weinig spektakel op de schippen. Door de Olympische baankeuze ontstaan er net heel veel verschillen in de Romwiense rakken. In de Romwiense rakken is de Sterke Jerke wel de Striedberkrek voorbij gegaan en komt hiermee op een tweede plak in deze wedstrijd. Het scootje van Jestemar bloeit een rommere koers varen en bloeit de Sterke Jerke daarmee rom voor. In het middenveld van de wedstrijd zullen we nog een mooie bakboord-stuurboord situatie ontstaan, waarbij de waakstom keurig voor de jonge Jasper langs gaat en er daarmee geen protestsituatie ontstaat. Hier begint Jestemar alweer aan het kruisrak, terwijl de rest nog voor de wien om de onderboei moet. Dit houdt het verschil tussen koploper en achtervolgers goed onjoet. En zoals verwacht gaat het Dwarp Jestemar er dan ik met de overwinning van terug. Een hele strakke start, gevolgd door een prima wedstrijd en daarmee de meer dan terug de winnaar van deze dag. De uitslag van Joert van de Grutte A. De winnaar, Gele Tadema met Dwarp Jestemar. Op een tweede plak Pieter Jilles Tjulker met de Sterke Jerke. Volgend terug Steven Sietsling met de Striedber. Mooie wedstrijd Joert voor de Emanuel met skipper Herro Giemster. Met een mooie klassering opklommen tot een 5e plak. Terug naar het klassement in de Grutte A-klasse. Pieter Jilles Tjulker op 1 met 4,9. Gele Tadema, het Dwarp Jestemar op 2 met 6,9. En op 3 komt Jilles Bandstra met de Vrouwen Jantje. En op 4 Eeltje Baas Klaas Cuperus. Zij hield een 10e en een 12e plak. En zo zie je toch een lietse scheiding ontstaan tussen de nummers 2 en 3. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.